En hier was dan ons eindproduct: toiletpapier en papieren handdoekjes. Beide vervaardigd uit 100% oud papier. In 1935 zijn mijn vader en mijn oom op deze locatie hier in Zwalmen begonnen met het bedrijf. Vanuit de gedachte dat ze in papier iets wilden doen en ze daar goede mogelijkheden voor zagen in Nederland. En ja, vanuit 1935 is dat bedrijf met een heel klein gebouwtje, wat er nu nog steeds staat, uitgegroeid tot het bedrijf wat we nu zijn. Omzet van 60 miljoen, dikke 200 medewerkers. En dat is natuurlijk een heleboel gebeurd in die jaren. Een kern van de visie van de twee broers was zaken doen met respect voor mensen. Wij produceren papieren handdoekjes, toiletpapier en poetspapier. En dat exporteren wij naar een dertigtal landen, met name in Europa. Waarbij natuurlijk de dichtbijliggende landen, zoals België, Duitsland, Frankrijk, de UK, Ierland en de Scandinavische landen, met name vanwege het oogpunt maatschappelijk verantwoord ondernemen, voor ons de meest belangrijke zijn. Maatschappelijk verantwoord ondernemen wil zeggen dat je eigenlijk een evenredige aandacht hebt voor mens, milieu en voor winst. Als je kijkt naar energie, willen wij een bedrijf zijn dat in 10 jaar nog maar de helft van de energie gebruikt en een positieve CO2-bijdrage heeft in plaats van alleen maar CO2-neutraal te zijn. En wij willen alleen maar met kringlopen werken. We gebruiken nu grondstoffen. Dat zijn eigenlijk afvalstromen van andere bedrijven, oud papier. En onze afvalstroom is ook alweer een grondstof voor nieuwe bedrijven. Dat concept zullen we alleen maar gaan versterken, zodat we in de toekomst een bedrijf zijn waar Limburgs oud papier wordt verwerkt tot een Limburgs product. Het kan wel eens gebeuren dat je door je enthousiasme een bepaalde klant buitenland exclusiviteit verleent. En dat kan wel eens tegen je worden gebruikt, want als die klant niet goed zijn target haalt, dan zit je met een gebakken peren. En wat we ook wel eens hebben meegemaakt bijvoorbeeld is dat we tijdens de lunch klanten hadden en melk aanboden. En een buitenlander gaat er normaal gesproken in zijn perceptie dient melk bijvoorbeeld als babyvoeding. Dus ze wisten bij God niet wat ze met de melk aan moesten. Dus dat zijn toch dingen waar je lering uit trekt. Dus ken de taal van de klant, ken de cultuur van de klant. En probeer daar zo goed mogelijk in je voorbereiding aan te werken. De kern van de visie van maatschappelijk verantwoord ondernemen is dat je dingen doet die zo dicht mogelijk op de locatie zijn. En dat betekent dus dat je je export gaat concentreren op die landen die dicht rondom Nederland liggen. Dat zijn er gelukkig genoeg landen, want we zijn een klein land. Dus denk aan Engeland, Duitsland, Denemarken, België. Daar zijn we ook al druk mee bezig. Met name in die landen zullen we dus exportgroei gaan realiseren. En in andere landen die verder weg zijn, zou je kunnen denken dat we daar meer lokale productie gaan zoeken.